Respect voor elkaar krijgen is eigenlijk wat je alleen kan bewerkstelligen als je elkaar ook leert kennen en elkaar ontmoet. En dat is nou precies wat we bij Buitengewoon willen realiseren. En dat willen we doen door een plaats te creëren, een tuin, een participatietuin, samen met mensen te maken. Waarin ze elkaar kunnen ontmoeten en activiteiten met elkaar kunnen ontwikkelen. Ik ben op het idee gekomen doordat ik een opleiding in de zorg heb gevolgd. En toch mijn liefde eigenlijk ook wel naar jonge kinderen heel erg sterk uitging. Heb ik toen gekozen om het te combineren. En ook gewoon gezien wat er nu gebeurt in onze maatschappij, dat iedereen verhardt, wil ik op deze manier proberen om juist het respect en de normen en de waarden voor elkaar weer terug naar boven te halen. Door de ouderen en de mensen met een beperking, om die samen te brengen voor activiteiten. Binnen Buitengewoon. En je hebt al een paar van die ontmoetingen meegemaakt en hoe gaat dat? Ja, heel goed. We zijn nu sinds, ik denk ruim een jaar nu, zijn we bij het verpleeghuis Te Stelle. Hebben we een groep waar we met de peuterspeelzaal kinderen naartoe gaan. En de ouderen komen ook bij ons op het kinderdagverblijf. En het is geweldig om te zien wat dat positieve invloed heeft voor de ouderen. Maar ook voor onze jonge kinderen van 2 tot 4 jaar. Dit voorjaar zijn we gestart vanuit Tragel met cliënten van hun. Die komen bij ons de dieren verzorgen. De cliënten komen dan hier met hun begeleiders van Tragel en helpen de dieren hokken te verschonen en de dieren eten te geven en eieren te rapen. Dus je weet al een beetje hoe het deze werk gaat. Bij mij binnen het kinderdagverblijf is dan ook een cliënt van Tragel in het voorjaar gestart met werken. Zij komt bij ons als volwaardige collega, werkt ze mee als hulp in de huishouding en het helpen van maaltijden bereiden voor de kinderen en het verzorgen van het interieur. Dit is zo'n groot succes dat ze na de zomer 2 dagen komt. En we zijn blij op deze manier te zien dat de ideeën die we hebben, hoe het eigenlijk, wat voor richting dat het uit zou moeten gaan, dat het ook echt gebeurt. En dat het veel plezier oplevert voor beide kanten en voor beide doelgroepen.